Dit is Wimmy. Daar is Sjors. Hey, dit is Wimmy. Ik denk dat dit Willem is. Nee, Yvonne. Is dat Yvonne? Ik denk het. Ja. Ja, het is Yvonne. Dit is Wimmy. Maar Wimmy net te dicht bij me. Nee. Daar is Sjors. Jenny. En Mathilde. Hester. Gea. Gea, Senna. Oeh. Dit is Yellow. Mooi fietsen. Yvonne en Jacobien. Marije, Jenny en Mathilde. En Sjors. En Geertje. Hester. Willem en Wimmy. Wimmy. Maar wat gebeurde er correct? De vliegen allegaar een omheen. En dat vonden de hins eng. Dus dan is er gevaar en dan galopperen ze snel vet. Hey, Mathilde. Marije.
En Kersje krijgt voor het eerst even op Marije rijden. Dat blijft altijd heel bijzonder. En dat best wel Mathilde. Want ik heb natuurlijk zien dat ze nog een heel iets zwartje weer. En nou heb ik gewoon op rijden. Hallo, Mathilde? Ginny. Hey Wemmy. Yvonne. Jacobien. Dit is Senna. Hey. Hoi. Net te dichtbij. Hey. Hey Willem. Wimmy. Yvonne. Senna. Just het, Senna? Wat is dat? Heel nou. En Wietse. Hey. Wemmy. Kom ze elke keer bij me staan, hé. Goed zo. Oh. Yvonne.
En dat zijn Senna en Willem. Hallo, Emmy. En daar is Wemmy weer. Hey, is dat zo leuk? Senna. Jacobien. Yvonne. Willem. Wietse. Hildau. Wimmy. Dit is Gea. Frida en Hester. Lindy. Mario. Kinder. Bij de